Het Simmerblomke. Ik heb hier een mooi bosje bloemen van Rut. Zij werkt in de Griep en wij kregen een berichtje van Hilde. Ze vertelde dat Rut het nog net zo heel lang lien haar huid verlen. Daarna kreeg haar mem Parkinson en daar had ze nou een prutte zwaar voor. En ik voor Hilde stiert ze altijd kleer, dus ze zei ze nu, die vindt het echt een mooi bosje bloemen. Dus ja, dan zullen we even zien als we haar verrassen kennen. Maar dit mooie boeketje van Hilde's Bloemenboutique uit de Westerheen. Goedemiddag. Ja. Is Rut ook thuis? Nee. Nee, die is er net. Jo, ben je haar man? Ja. Zo'n je Klopt. krijgt een stapje naar varen doen kennen, Nou, want vooruit. Wat is jouw naam? Richard. Richard. Wij hebben een berichtje gekregen van iemand dat eigenlijk je hem allebei wel best wel een moeilijke periode trok in. Vooral Rut, maar haar mem. Dat klopt. Want wat is er krijgt door de hand? Even zien, haar man is vorig jaar overleden. En dit jaar heeft ze een ander huisje gekocht hier in de straat. En wat Parkinson erbij, dus Toen waren het al wel wat lastig. klopt. Voor haar ook. En voor ons natuurlijk ook. Ja, maar dat is toch wel een grote zwaardig, denk ik. Je hebt een productier te kunnen zetten. Ja, onder andere. En huis hebben we verbouwd voor haar. Ja, dat heeft te jaren in volgens mij, hè? Ja, klopt. Moest er een prutte gebeuren? Ja, meestal optisch. Dus ja, daar heb ik een prutte werk van hoor. Maar ze is nou helemaal mooi settled. Ja. Ja, het gaat goed. Gelukkig. Helemaal goed. Nou, wij kregen een berichtje van iemand. Volgens mij ik hier uit de straten. En die vertelde dit verhaal. Die zei, ja, Rut stiert ook altijd van mij kleer. Die vrouw verdient een bosje bloemen. Dus vandaar dat we hier binnen. Heb je een idee waar dat wezen kan? Ik denk hier 2 huizen verder, denk ik. Wat is haar naam? Dat is Hilde, denk ik. Dat klopt helemaal, inderdaad. Moeten we het afhouden? Die flauwekul. Nou, dus dan heb ik een beetje voor jou een mooi bosje. Hij is voornamelijk voor Rut, maar even om een hart onder de riem te steken. Een mooi bosje bloemen. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Hartstikke leuk. Sure is on. Nou, dank je. Die kan vast een mooi plakje krijgen, denk ik, in het huis. Komt goed.